praten we iets starig. Want ik weet net dat ik hier nog iets tussenin voegen wil. Maar Sanet, dan doen we het zo. Ik ging er dadelijk staan. Jem ging naar daar bij de trap. Wij vinden het wens om de band niet van Squallen ook in. Hoezo weet jij het nog niet? Heb je soms andere gewichtige dingen te doen? Ik moet de konijnenhakken schoonmaken. Waar wel? Konijnenhakken? Wat is dat voor? Weet je niet het verschil tussen een konijnenhak en een vissenkom? Nee. Daar kom je dan wel achter als je een vissen in het konijnenhak stopt. Hij kan je niet horen. Zet je praten dan! Hey! Je apparaat! Oh, mijn apparaat! Kun je me nu horen? Hoef je zo te schreeuwen. Hoe lang is het vandaag uit? Woensdag. Kom die klein op te doen, Hoe laat is het? ik ben mijn horloge kwijt. Stelen hier achteraan. Het heeft weer flink geregend. Hè? Hij hoort je best hoor. Hier een lekker kopje thee. Liever een morrel. U weet wat het in de friet als ik zeg. Alcohol en vuur maken. Wat zo morrel gesloten. Thank you.
eens meekomen. De hoofdtatoeage vind ik van aanzienlijk. Mee verkopen? Hoe haalt u het in uw hoofd? Waarom willen de piano's eigenlijk kopen? Meer Pink. zijn er zoveel oude Chinezen? Pink. Oude Chinezen wat zeggen. Pinkers zijn en ook pink. Elka, een oude Chinese playboy zegt, wie nou denkt, dan nog meer te doen. Hoe kunt u nou geld verdienen aan zo'n oud huis? Zij wel ombouwen voor prachtig restaurant. En als Chinese playboy zegt, fans Chinees maken hongerige maten. Wat wordt het? Het wordt een restaurant. Restaurant. Een restaurant? Wilt u me zeggen dat u hier een Chinees restaurant van gaat maken? Met van je lampjes met kwastjes en drakenkoppen? Dat u met stokjes gaat eten aan onze tafel? Dat u met nassiman gaat gooien naar mijn kamer? Leg maar helemaal! Een oud Chinees spreekwoord zegt, die volwassen met mij bij de achter zich aankrijgt, gaan we met het Wat doet u nou? Oud Nederlands spreekwoord zegt, beter één Chinees op de brug dan 10 in ons verjaardagshuis. Die inslag! Ze zijn weg! Vraag!